Wanneer u op zoek bent naar een fijne eengezinswoning in Hoorn voor een betaalbare prijs, dan heb ik voor u hier op het pand op nummer 75 een fraai exemplaar in de verkoop genomen. Een heerlijke eengezinswoning. Qua locatie natuurlijk lekker, alle voorzieningen zijn vlakbij, tot en met de binnenstad waar je zo naartoe kan fietsen. Openbaar vervoer, het is allemaal op korte afstand. En het is een fijne eengezinswoning, want de woning is voorzien van 3 slaapkamers op de eerste etage. 3 slaapkamers van verschillende afmetingen. En op de tweede etage, daar is een 4e slaapkamer gesitueerd. Dus een lekkere eengezinswoning met veel ruimte. Beneden is het een fijne indeling. Grote raam aan de voorkant, schuifbaar aan de achterkant. Waardoor u heel veel licht krijgt in de woning. Je kunt ook op diverse manieren het interieur inrichten. Daar is alle ruimte voor. Zo kan je je tv prima ophangen. Je hebt nog een woonkamerkast. Een kast waar je heel veel spullen in kan opbergen. Dat is altijd erg praktisch natuurlijk. En aan de achterzijde bij de keuken, die er keurig netjes uitziet, daar kunt u een grote tafel kwijt. Dan krijg je een beetje een woonleefkeuken effect. En tezamen met die schuifbaar aan de achterkant geeft dat een heel fijn gevoel, een open gevoel en ook een goede connectie met de achtertuin. De keuken is voorzien van allerlei inbouwapparatuur. Het ziet er allemaal prima en goed verzorgd uit. Daarnaast een tuinligging, lekker zonnig, volledig voorzien van sierbestrating, dus onderhoudsvriendelijk zeggen we dan. En achter in de tuin daar treft u nog een extra berging aan. Dus tegen de achterkant is groot genoeg, breed genoeg om ook bijvoorbeeld met een motorfiets naar achteren te komen. Dus dat is goed geregeld. Nou, wat ik al zei, eerste etage dus die 3 slaapkamers. In een van de slaapkamers daar treft u een aansluiting aan voor een wasmachine en een wasdroger. Maar op de tweede etage, op de voorzolder, heeft u ook gewoon die mogelijkheid hoor. Dus u kunt ook gewoon de wasmachine op de tweede etage gewoon een plekje geven. Badkamer ziet er ook keurig netjes uit, voorzien van een douchegelegenheid, de wastafelmeubel, het toilet is ook aanwezig. Dus dat is goed verzorgd. Een goed verzorgde woning. Een moderne woning, goed energielabel zit erop. Het is een heerlijk plekje ook om te wonen. Bent u benieuwd hoe de woning er live uitziet? U krijgt straks van mij na deze introductievideo voorstelling, een diavoorstelling met zo'n 75 foto's. Maar ik heb ook een video vlug gemaakt en dan ga ik met de camera door de woning heen. Ook zelfs nog een beetje van boven naar beneden. En dat geeft u al een goede eerste indruk wat de woning u zou kunnen bieden. Daarnaast heb ik hem ook op een VR-wijze, een virtual reality wijze gepresenteerd. Iedere kijker krijgt van mij ook zo'n speciaal brilletje mee om thuis ook dat op een VR-wijze te kunnen bekijken. Hartstikke leuk. En op die manier krijgt u al denk ik een goed idee wat de woning u zou kunnen bieden. Ook heb ik de woning natuurlijk bouwkundig laten keuren. Dat doen wij altijd bij woningen ouder dan 10 jaar. En dat geeft u al een goed idee wat de plussen en de minnen zijn. Nou, het is een prima woning, helemaal in orde. Maar het geeft u wel heel veel informatie. Heeft u ook informatie nodig over bijvoorbeeld hypotheken? Dan kunt u ook bij mij terecht, want ik ben ook hypotheekadviseur en ben ik u ook graag bij van dienst. We gaan de woning op een speciale manier in de markt zetten. Iedereen krijgt de gelegenheid om te komen kijken, de interesse kenbaar te maken, een bezichtiging te doen, meerdere bezichtigingen te doen en eventueel een bieding uit te brengen. En hoe dat werkt, dat kunt u zien op mijn website handvanwijk.nl, makelaar West-Friesland en uiteraard ook op remax.nl. En ik leg u ook uiteraard bij de bezichtiging, maar iedereen krijgt de gelegenheid, niemand wordt overgeslagen. En dat is prettig in deze tijd. En de markt is al gek genoeg en dan is het wel fijn dat er daar wat rust in is. Nou, dat was eventjes mijn praatje. Kom kijken zou ik zeggen, hartstikke leuke woning. En u bent van harte welkom bij de kijkmomenten ook en ook in de vele bezichtigingen doen we natuurlijk ook. Ik wens u een heel fijne dag vandaag. Bedankt voor het kijken. Mijn naam is Han van Wijk en ik ben van Remax. Tot ziens. Dag.